Dank u, voorzitter. Voorzitter, ter behandeling ligt het initiatiefvoorstel ingediend door het lid Gayadien. Want de tweede indiener, met name mevrouw Voorzegers, de minister. Het betreft hier de nadere wijziging van twee wetten, met name het decreet beginsel en grondbeleid, SB 1982, nummer 10. En decreet uitgifte domeingrond, SB 1982, nummer 11. Voorzitter, laat mij u zeggen dat ik eens ben met de strekking van de wijzigingen ingediend door de initiatiefnemers voor beide wetten. Mijn bijdrage zal dan ook richten tot het verkrijgen van antwoorden op enkele onduidelijkheden in de wettekst en ook voorstellen hoe dit op te vangen. Voorzitter, de voorgestelde wijziging in artikel 10 lid 4 en de nieuw toegevoegde lid 5 van de wet beginsel grondbeleid wordt het begrip blote eigendom geïntroduceerd. Ook in lid 5 nieuw van dit artikel van de wet. Lid 4 luidt: indien de staat de blote eigendom van de grond waarop het recht van grondhuur en erfpacht is gevestigd overdraagt aan de grondhuurder of de erfpachter, gaat het recht van grondhuur respectievelijk erfpacht bij de overschrijving van de transportakte in de daartoe bestemde openbare registers door vermenging teniet. Voorzitter, ook bij de wijziging van artikel 13 van de wet op decreet uitgifte domeingrond wordt het begrip blote eigendom op domeingrond geïntroduceerd en in de leden B en C van dit artikel het begrip volle eigendom op domeingrond. De wijziging van artikel 13 wordt nu als volgt gelezen. 1. De minister is bevoegd met toestemming van de regering in eigendom over te dragen. A. De blote eigendom op domeingrond. De blote eigendom of de volle eigendom op domeingrond aan een persoon of rechtspersoon. De volle eigendom op domeingrond middels verkoop. Artikel 13 lid 1 van het bestaande decreet uitgifte domeingrond luidt als volgt. De minister is bevoegd met toestemming van de regering domeingrond in eigendom over te dragen. Punt. Dus nogmaals, voorzitter. De minister is bevoegd met toestemming van de regering domeingrond in eigendom over te dragen. Punt. Dus bij de voorgestelde wijziging van artikel 13 van de wet uitgifte domeingrond gaat het nu om drie begrippen van eigendom nu. Met name eigendom, blote eigendom en volle eigendom. Dus nogmaals, voorzitter, eigendom, blote eigendom en volle eigendom. Voorzitter, bij toelichting op pagina 6 van de memory van toelichting, welke ook een wezenlijk onderdeel vormen van de wet, worden deze begrippen als volgt als eigendom, blote eigendom en volle eigendom verder uitgebreid met volledige eigendomsrecht, zonder te verklaren wat deze begrippen inhouden en betekenen voor de gewone burger. Voorzitter, ik moet u eerlijk bekennen dat het ook niet duidelijk is voor mij. Ik weet wel dat bloot naakt betekent. Dus ik ben op zoek gegaan naar wat deze begrippen in de wet inhouden. En inderdaad, voorzitter, blote eigendom blijkt naakte eigendom te betekenen met een volgende omschrijving aangegeven door diverse bronnen. Bij blote of naakte eigendom komt het erop neer dat men eigenaar is van een onroerend goed, maar dat men niet het recht heeft om hier gebruik van te maken. Dus bij een wonen mag je bijvoorbeeld niet zelf in het huis gaan wonen. Dit recht is voorbehouden aan de vruchtgebruiker, je mag echter wel de woning verkopen. Over volle eigendom zegt de literatuur het volgende. De volle eigendom van een vastgoed bestaat eigenlijk uit twee delen. Enerzijds hebben we de blote of naakte eigendom en daarnaast hebben we ook nog vruchtgebruik. De volle eigendom omvat dus het recht op gebruik, de vruchten als de beschikking van het goed. En dan het begrip eigendom. Over eigendom heeft een deskundige recentelijk in een verhandeling gesteld dat eigendom het meest absolute volstrekte zakelijke recht is dat bestaat. In eenvoudige bewoordingen kan een zakelijk recht geschreven worden als een recht dat overdraagbaar en vererfbaar is en bezwaard kan worden met hypotheken. Terwijl de rechten van erfpacht en grondhuur beperkt zakelijke rechten.
De beperking ligt voornamelijk hierin dat de staat eigenaar blijft van het grond waarop deze rechten zijn gevestigd. In het Surinaams burgerlijke wetboek, derde titel van eigendom staat in algemene bepaling, artikel 625, zegt dat eigendom is het recht om van een zaak het vrijgenot te hebben en daarover op de volstrekte wijze te beschikken, mits men er gebruik van maakt strijdend tegen de wetten, daargesteld door zodanige macht en mits men aan de rechten van anderen geen hinder toebrengt. Alles behoudens de onteigening ten algemeen tegen voorafgaande schadevergoeding. Mijn vraag aan de initiatiefnemers is waarom er is gekozen voor 3 vormen van overdracht van gronden en eigendom. Met name eigendom, blote eigendom en volle eigendom. In artikel 13, nieuw van het ontwerp, bijvoorbeeld onder lid B, gesteld dat domeingrond kan worden overgedragen in volle eigendom aan een persoon en rechtspersoon aan wie de staat een betalingsverplichting heeft. Dus nogmaals, waarom aan de een in blote eigendom en de andere in volle eigendom? Voorzitter, waarom niet één eigendom? Waarom verschillende vormen? Het verschil tussen de verschillende vormen is niet te achterhalen in het ontwerp. Voorzitter, ik wil de initiatiefnemer ook voorstellen om in artikel 1 van de bestaande wet te laten opnemen onder begripsbepaling wat onder meer wordt verstaan onder eigendom, blote eigendom, volle eigendom, volledige eigendomsrecht. Voorzitter, het is erg belangrijk om het verschil in de verschillende eigendomsvormen goed vast te leggen. In de begripsbepaling anders zal later blijken dat veel overdrachten bij de rechter gaan belanden. Vooral als artikel 13 nieuw bepaalt dat overdracht van domeingrond, grondhuur en erven in 3 vormen van eigendom kan plaatsvinden. U hebt weer deskundigen op dit gebied die beweren dat Surinaams burgerlijk wetboek het begrip eigendom of volle eigendom op gronden niet kent. We kennen wel allodiaal eigendom, omdat dit recht ook vervallen verklaard kan worden ontrokken bij niet voldoen aan de cultuurplicht. Allodiaal eigendom is te vergelijken met een eeuwigdurend erfpacht. In artikel 26 van het burgerlijk wetboek staat: een eigendom van de grond bevat in zich de eigendom van hetgeen op en in de grond is. De eigenaar kan op de grond alle beplantingen doen en gebouwen stellen welke hij goedvindt, behoudens de uitzonderingen in de 4e en 5e titel van dit wetboek gemaakt. Het Surinaams burgerlijk wetboek mag geen onderscheid in eigendom, blote eigendom en volle eigendom. Verder staat in 7e titel van het burgerlijk wetboek vanaf artikel 766 het erfpachtsrecht vermeld in 15 artikelen. Erfpachtsrecht is een zakelijk recht om het volgenot te hebben van een aan de toebehorende onroerend goed onder gehoudenis om aan laatstgemelde als een erkentenis van deszelfs eigendom een jaarlijks pacht te voldoen, hetzij in geld, hetzij in voortbrengselen of vruchten. De titel van aankomst van het erfpachtsrecht moet in de openbare daartoe bestemde register worden overgeschreven. Voorzitter, voor wat betreft artikel 3 overgangsbepaling ondersteun ik volledig, omdat hiermee veel mensen geholpen zullen worden die binnen de termijn van 18 maanden na het optreden van de boedelvorming niet conform de wet hebben gehandeld. Dit was mijn bijdrage, voorzitter. Ik dank u.